Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Na het onbewennen eiland. Als Pier en Marieke bij de garage komen, had Douwe de badkuip al klaarstaan op het onderstel van de oude Bennewijn. Ze kunnen hem zo naar de vijver rijden. Maar dat is handig. Maar minder handig is het te wetterlitten. Bij de Waldel, dat slag het wel. Maar dan, in hier gliet het hele spul de vijver in en verdwijnt het onderstel naar de boeien van de vijver. Maar daar malen Pier en Marieke net om. De badkuip duwt en het motorke hing het mooi met de schroef in het wetter. Mooi net. Daar leidt is oceaanstomer. Als je erin stapt, jou ik die de tassen hoor. Oké. Als de oude boot even beet. Oké. Zo, de tassen. En nou ik nog. Hoor je beet? Ja. Het schommelt lekker. We liggen in elk geval net vast in de modder. Hebben wij een touw bij ons om de boot vast te liggen op het eiland? Ja, zet hem in tas. Wist de kleer voor? Ai ai, kapitein. Nou, maar hoop je dat er het doet. Hoe weet ik alweer? Benzinekraan iepen. Show uit. Actie. Daar gaat het. Hoor je weet. Het is net zo'n sterke motor, maar stadig komt de badkuip in beweging en varen ze naar het midden van de vijver. Pier kan maar de motor sturen. Het is net als in een echte boot. Ze tuffen al mooi op het eiland aan. We zijn er al haast. Zullen we ooit nog een paar rondjes varen? Om het eiland heen. Het gaat krek zo lekker. Ja, dan kunnen we echt mooi een goed plakje ziekje om te lezen. Als ze 5 keer om het eilandje heen west ha, weet Pier wat er wil. Daar, bij dat stukje gas. Daar lezen we aan. Pak ze aan de kant. Oké. Hey, net een hutje. Ik doch eerst de motor uit. Dan drullen we wel naar de kant. Oké. Als betoefde bootjevaarders komen Pier en Marieke maar de badkuip van de wal. Ze knoopje de boot vast aan een bjemke op het eiland en zetten dan de tassen op de wal. Wat is dat, Bidi? Een overlevingspakket. Een overlevingspakket? Wat zit er dan in? Nog wat touw, bananen, een mes, een skepje, mijn kieker en een kompas. Kompas? Waar dat voor? Nou, als het op ontdekkingsreis kiest, is een kompas wel handig. Er staan geen richtingonwijzers op het eiland. Maar ik ken hier bij de oren kantels in. Dit hele eiland is net grutter als een zwartuntje. Ja, dat kan wel wezen, maar er wist nog net wat het noorden of het zuiden is. Dat hoef ik net te weten. Toch net zo flauw. Nou, wat is er in de tas? Ik ga echt nog wat te eten en te drinken en 2 stripboeken. Stripboeken? Wat was daar nou mee? Lezen vanzelfs. Maar wij binnen op ontdekkingsreis. Dan kiest toch net zitten te lezen. Wat valt je nou te ontdekken? Ja, dat wist net. Daarvoor is het een ontdekkingsreis. Ik hier dacht, we gaan hier lekker zitten te eten en te lezen. Nou, mooi niet. Kom mee, we houden eerst een verkenningstocht. Ja, laat die tas hier maar staan. We gaan dwars door de bosjes. Doe maar voorop. Ik kom wel. Maar Sjen, een einennest. 6, 7, 8. 8 eieren. Als we hier blijven matten, hebben we in elk geval wat te eten. Maar krammelen. Ik hoek je een einde haaien. Eet je net een McDonald's? Nee, maar je hebt wel meest geweest. Zeg maar. Wat dan? Sporen. Zo dan. Daar en daar. Dat binnen footprinten van Grutte Squan. Of lezen. Is dit zeker? We ben je net alleen, Marieke. Dit is net een onbewennen eiland. Hier is nog een. Toch net zo eng. Dat kennen ze net. Nou, en die sporen dan? Dat zus ze toch echt wel? Ja, maar Nou? Waar is? Nou, misschien zit je wel in de bosjes. Een bennenlokker of zo. Hoor op! Ik vind het leuk met Pier. Ik wil je bij.
Kom, we gaan in de boot. Kom nou. Ja, dadelijk. Ik wil nog even verder. Nee, net Dwan, ik ben bang, Pier. Ik blijf je niet langer, hè. Anders vat ik alleen nog wel weer waarom. Ik heb wel een mes bij me. Pier, dit is een weers. Kom nou. Ik ga weer om. Oké dan. Als dat het worst. Wat is er? Dacht er het net? Ja, nee. Hij slaagt niet aan. Zit er nog op benzine in? Jawel, maar hij docht het niet meer. Top, ik nog. Wat maakt we nou? Bij jou wil je lezen? We kunnen echt peddelen. Ja, leuk hè. Haast ook peddels bij die soms. Ja, mijn skepke. Nou, zoals maar weer. Het overlevingspakket, hè. Daar haast meer aan als een paar stripboekjes. Boven dat, daar haast ik nog een paar handen. Daar kist ik met peddelje. Nou, kom op. Voordat die bennenlokker uit de bosjes komt. Ik vind het net leuk mee, hè. Het is nog een heel gedoch, maar het slag het de beide terugzetters al om voor te komen. Peddeljend met het skepke en met de hand komen ze lang omlet weer aan de andere kant. Marieke wil jongens wel betiet op bed. Deerwurg is ze van alle inspanning en van de schrik die haar nog in de skonken zit. Haar mem zit nog even bij haar op een ronen van het bed. Maar Marieke kan de egen al haast net meer iepen houden. Nou, wat hij hem joet eens dien? Geen vreemde fratsen nu te hellen, hoor? Nee. Wij hadden vader wist. Onbewennen eiland. Marieke? Hé, praat even gewoon. Of slipst je al? We wennen een bennenlokker. Nou, dan vind je het dus net noemen wennen, hallo. Nee. Maar Pier. Je mes. En doe. En doe? En doe. Toen moest ik roeien met een skepke. Hij woont niet meer. Waar woont het meer? De bennenlokker. Hé. De motor van de badkuip. Nou, Famke. Ik loop daar tot dreemst. Een rare dream, ja. Nou, sliep maar lekker. Goedemorgen.